Hey, welkom terug bij Karin's Papercraft. Welcome back. Thank you very much for watching. Wat leuk dat je weer kijkt. Dankjewel. And today I have these really sweet little sweet bags for you. Vandaag heb ik deze lieve tasjes met iets lekkers erin voor je. Ze hebben aan alle kanten een raampje. There's a window on each side. And I have used the printed gusseted cellophane bags for the windows, and because that is pliable, you can fold in the sides to make a bag. En omdat dat soepel materiaal is, kijk, kun je zo de zijkanten ermee maken en ook de zijkant naar binnen vouwen. De bloemetjes die zijn gemaakt met de Small Bloom Punch en Thoughtful Blooms. En ik heb de tekst Being Friends is Better Than Eating Candy van de Heartfelt stamp set. En dan ga je dan vandaag laten zien hoe ik dat tasje heb gemaakt. And today I'm going to show you how you can make such a really sweet little sweet bag. Dit is het papier dat ik gebruikt heb. This is the paper that I've used and it's the Pleased as Punch Designer Series paper. And look how beautiful it is. Kijk eens wat een mooi papier. It's double-sided, tweezijdig bedrukt. En daar kun je ontzettend mooie dingen mee maken. And you could make such beautiful, beautiful things with it. And all this paper coordinates with a punch. En al dit papier, dat kun je met een pons uitponsen. Voor die bloemen heb je dus de small blooms. Je hebt de tulip builder punch en je hebt hier zie de heart punch pack. Ja, op mijn blog zal ik de juiste namen zetten. I'll put the correct names on my blog, but it is such beautiful paper. Now for my little treat bag, my sweet bag, I've used a bit of that. I'll just carefully put away my designer series paper. You need a piece which is 6 inches by 10.5, 6 inch by 10.5 inch. En dat ga je rillen. You're going to score this and with the 6 inches top, met de 6 inch kant boven, ga je dan rillen op 2.5, 2.5, 5, 7.5 and 10. Yep. Dus 2,5, 5, 7,5, 10 inch. And let me just check my notes quickly. Yes. At 3 3/4, so there, you score down to about 2 inches. So roughly there. I do the same thing, down to about 2 inches at the 8 3/4. Yes, the 8 3/4. Roughly 2 inches down. Dus ik heb 2 gedeeltelijke rillijnen. Daar en dan 4 zo. 2 partial score lines there and then 4 score lines all the way down. Then you quarter turn your paper and you have a score line right down to the bottom at 2.5 and one at 5 1/4. Dus helemaal naar beneden op 2,5 en 5 1/4. Dan ga je de rillijnen vouwen en knippen. You're going to fold and cut, but before I do this, I'm going to give myself an indication of where I want my holes to be punched. Ik wil eerst voor mezelf even duidelijk maken waar ik mijn gaten wil ponzen. Daarvoor heb ik 2 schabloontjes gemaakt. I've made 2 small templates. This one is 2.5 inches wide. The height doesn't really matter. Het is 2,5 inch breed. De hoogte maakt niet uit. En ik heb dan op een halve inch afstand, half an inch from 3 sides, I've punched a hole with the 1.5 inch circle punch. Dat schabloontje leg je erop, zo beneden op je rillijn. En je trekt een cirkel, daar en daar. So you put your template down along the bottom and in between those 2 score lines. And you draw a circle and the same thing
with this one. This is 2,5 inches by 3/4 inches, 2,5 inch by 3/4 inch. Ik heb het midden bepaald. I've determined where the middle is, which is in fact at 1 1/4 inches and 3/8 of an inch. Dus eigenlijk op 1 1/4 inch en 3/8 inch. Dat ga je dan hier erop leggen. You put it there. So the top left corner, dus de linker bovenkant. En hier. Here as well. You put it in between those score lines. So in between the score lines, and you draw a circle. Now then, I'm going to fold and burnish and punch. I've changed my mind. Ik ben van gedachten veranderd. Ik ga tussendoor wat meer vertellen. I'm going to tell you and show you more in between what I'm doing. I think that will be more clear to you. So I'm folding this double. Ik vouw dit dubbel en dan pak ik mijn pons. En waar ik het heb afgetekend, where I've drawn my circle, I punch 2 holes at the same time. En hier nog een keer. Dus je vouwt hem dubbel, you fold it double, and then you punch a hole where you've drawn the circle, and now you have 4 holes in your little sweet bag. You do the same thing with the smaller punch hole. You fold it double, take your punch, look where you've marked it, and you punch, and there's one small one here. So, dan ga je knippen. Then you're going to do some cutting, and this narrow bit comes off entirely. Dat smalle stukje gaat er helemaal af. En dit stukje knip je er helemaal af tot aan daar. So you cut up here and then you remove all the rest. Het hele stuk gaat er dus af. Je houdt alleen dat flapje over. You just have this little flap left. Okay, along the bottom you cut up straight. Langs de bodem knip je alle rillijnen recht naar boven in. Dan wordt dit de achterkant, dat de voorkant. This is the back, this is the front. So these two will be your side flaps and you shorten them. Die maak je een beetje korter en je knipt ze schuin in en you wedge them. It doesn't have to be done very neatly. Dat hoeft niet zo heel netjes gedaan te worden, want deze zitten toch aan de binnenkant. These are going to be on the inside anyway. I haven't cut up far enough. There you go. Ik moet het ietsje verder inknippen. En die ook. So, een beetje korter maken. You shorten it and you wedge. Eerst maar even alle stukjes opruimen. Just let me get rid of all my little scraps before they end up on the floor. Voordat ze straks allemaal weer op de vloer liggen. Dus zo ziet je er dan voorlopig uit. This is what it looks like for the time being. And then I'm going to show you how you can cut up your cello bag. En nu laat ik je zien hoe je dat cellofaanzakje kleiner kunt knippen. Je laat het eerst even heel. You leave it
as it is, and I'm taking my snips now because these are sharp. Ik pak mijn snips, die blijven altijd lekker scherp. En ik knip er de bodem af. I cut off the bottom. Then I fold it in half like this. And I'm taking my snips again. And I'm cutting in half. If you can't reach all the way, turn it over just like I did. And again, I fold one half in half. En ik vouw weer hem over de helft, zie je? I folded it in half. And again, I'm using my snips to cut. And hier ook over de helft vouwen. Nog een keer met je snips gewoon zo erin haken. And you cut. Dus je kunt er 4 uit één tasje maken. You can make 4 from one of those cellophane bags. I'm putting these aside. Now you want to open it and you do in fact the same thing. You take, I hope you can see on film, I'm putting it into one of those seams. Ik stop hem in een van die zijkantjes en ik knip. Kijk, en dan heb je zo een lange strook. And that's how you get a long strip. Now, this needs to be adhered to the bag. And I'm going to put down tear tape for this. Ik ga dat dan op mijn tasje plakken met tear tape. En die tear tape die zet ik vast net onder die gaten. I'm going to attach it just below the holes that I've punched. So I'm starting here at this end. Not too high because I don't want it to show from the outside. Niet te hoog, want hij mag natuurlijk niet aan de buitenkant eruit piepen. Dus langs de rand. Zo. Just along the edge of where I've punched. And again here. I'm also going to put strips of tear tape in the middle. And I'm going to put tear tape on where I want the box to be adhered. And that I'm going to speed up for. Ik ga de andere tear tape vastzetten. En dat ga ik dan even versneld laten zien. Dan ziet het er dus zo uit. This is what it looks like. This is the inside. This is going to be the front flap. So there you put things down, your tear tape on in a U-shape. Aan de binnenkant, dit wordt straks de voorflap, zet je tear tape in een U-vorm. De voorkant zit tussen de twee zijflapjes in. This front flap is in between the two side flaps. And then around the windows, rondom die raampjes. En dan aan de buitenkant zet je hem hier op de plakflap. En op de achterflap. 2 strips on the back flap and here on the glue flap. Now then, first of all, you're going to want to stick your cellophane bag on top of the tear tape. Nu wil je eerst dat plasticje, cellofaantje op die tear tape plakken. En ik ben heel eventjes aan het kijken. Daar is die. Ik haal niet die hele papieren achterkant alvast af. I'm not removing all the paper backing. I'm doing it in bits. Doe dat in stukjes. Want je weet, met tear tape, vast is vast. You know tear tape, it sticks. Now then. Now I can really have a good look where my tear tape is and where to start gluing down my cellophane bag. There we are. And then first I'm removing these bits in between. Als het nou is dat hij aan deze kant eruit steekt, dan knip je hem gewoon kleiner. If it sticks out, you can trim it, but in this case it just fits. There you are. And now you have these little cellophane windows. Now all I have to do is remove the backing from the long strip and push down. Ik hoef alleen maar de achterkant eraf te halen en
het vast te plakken. En dan zit hij mooi vast. And then it is nicely adhered. Without too much trouble, zonder al te veel problemen. Dan ga ik mijn tasje in elkaar zetten. En hier is die. Dus je vouwt hem dubbel, you fold it double. And you make sure when you fold over that your front and back align properly. Dat ze dus mooi op elkaar aansluiten. Ik kijk dus naar die rillijnen. En ik vouw nog even. And I just give it a good press. Because you've got the plastic in between now. Je hebt nu dat plastic wat een beetje in het midden zit. Als het nou nog een beetje veel plakt. Should you have your plastic, your cellophane I should say. And you still have some tear and tape sticking out. What you could do is use your embossing buddy. Dan zal je met je embossing buddy even aan de binnenkant kunnen wrijven. You could rub on the inside and then it's not that sticky anymore. Now this is the top, bovenkant van je tasje. Dit wordt dan de onderkant. Eerst de achterflap, dat is die waar die 2 strips op zitten. First the back flap, that's the one. You have the 2 strips on. You push it in and you fold your side flaps over. Doet ze even aan. Give it a very slight press so that they stick. And then you can remove the backing from the front flap. Dan kun je hier die papieren achterkantjes eraf halen. Zo. Ja, komt die aan. En dan een beetje kijken of die recht zit. See if it's straight. And you press down. With your bone folder, you can press down on the bottom. Dan ga je er wat lekkers in doen. Kijk, en we hebben hier dus straks die gedeeltelijke rilijn gemaakt. We made that partial scoreline there. So you can pinch it easily now. Je kunt het nu makkelijk eventjes zo samenknijpen. En dan gaat dat doosje mooi in elkaar vouwen. I have some Easter eggs here. I can get about 5 in. I'm putting 4 down in the bottom. And then the 5th one I'm trying to shake it up a bit so that it lies on top of those 4. Zodat hij dus een beetje bovenop die 4 andere komt te liggen. Kijk, en dan vouw je hem er zo overheen. Een beetje met je vingers nog wat meegeven. You just use your fingers to punch slightly. And then all you have to do is finish decorating the box. Dan hoef je alleen nog maar het doosje even verder wat af te maken. Nou, dat blijft zo wel even staan. Ik heb een lintje nodig. En je hebt ongeveer 12 inch nodig. You need about 12 inches of ribbon. Roughly. Nou ja. Take your ribbon and you fold it in half. Je vouwt je lintje over de helft. En dan haal je het van achter naar voren door het gat. So, back to front. And the front. Then you pinch your box. And you, first you push it through. Ook hier erdoor, zo. Dan kun je het doosje sluiten. Ik schud weer even, zodat het ene eitje wat hoger komt. I'm shaking so my one Easter egg is lying on top of the other 4. And you pull the ends through the loop. Je haalt de uiteinden door dat stukje. En kijk, dan trek ik hem een beetje naar achteren. I'm pulling it backwards. There you are. And now I can tie a bow. Ik kan nu een strikje maken. I need a slightly larger loop. Ik moet een klein beetje meer lus maken. Dit is altijd zo geweldig als je filmt. This is always great when you're filming. I mean, you can do it 100 times and no problem. You start filming and things start to have a life of their own. Je kunt het honderden keren doen. Ah, dat is beter. Je kunt nog een beetje. En kijk, daar is die al. Dan heb ik van de stempelset Heartfelt heb ik die tekst gestempeld. Being friends is better than eating candy.
But let's do that too. Dat heb ik met de Stamparatus gedaan. Ik heb er potloodlijntjes langs getekend. I've used my Stamparatus and I've drawn some pencil lines. So now I know where to cut, and then I have an equal distance every time. And I'm not sure if you can see, but I put my pencil lines alongside the cutting edge of the mini trimmer. Ik leg dus die potloodlijntjes mooi gelijk met de zijkant van de trimmer. En ik snijd. En nog een keer. Zo. En dan heb ik een mooi rechte tekst. And I have a nice straight edged sentiment. And if there's any pencil line left, I'll use my eraser, but I see there is no pencil line visible. Ik zie dat er geen potloodlijntje meer te zien is, dus ik hoef niets te gummen. Dan ga ik hem vastzetten. En ik heb dan de mini dimensionals. 2 is genoeg. 2 will do. 1 on either end. Eentje op elk uiteinde. Ook dat papiertje er even afhalen. You remove the backing again. See if I have my text the right way up. I do. Even kijken of ik dan mijn tekst de juiste zijde boven heb. En dan die lieve bloemetjes. And then those sweet little flowers. And how I've made them, I've got a separate video on that. I'll put a link in below. Hoe ik deze heb gemaakt, daarvoor heb ik een aparte video en de link staat hier beneden. En dan ga ik gewoon kijken welk bloemetje ik waar wil hebben. Nou, ik vind deze groene hier wel leuk. I like the green one there. And I have a yellow one. Ik heb een gele, deze is een crushed curry. Zo. En op de achterkant nog 2. Nou, en nu heb ik de hele middag gefilmd. I've been filming all afternoon. And I haven't eaten an Easter egg once. Ik heb de hele middag gefilmd en ik heb niet 1 keer zo'n paaseitje op. Maar ik ga er nu toch 1 nemen. Dankjewel voor het kijken. Oh, I forgot to say this in English. I'm having one now. Thank you very much for watching. I'll see you next time. Bye bye.